gekomen voor de musical The Lion King. De afgelopen dagen hebben de kindjes super hard geoefend. En met hulp van 3 fantastische meiden van de camping is deze hele musical in elkaar gezet. Dus daar wil ik eigenlijk alvast een applausje voor vragen. Zonder de hulp van deze 3 meiden was het niet gelukt. Maar ook natuurlijk zonder de talenten van de kinderen was het niet gelukt. Dus ook voor de kinderen wil ik alvast een groot applaus. De kinderen zijn maandag pas begonnen met oefenen. Dus dat betekent dat ze al 4 dagen geoefend hebben met z'n allen. Maar ze hebben er volgens mij wel onwijs veel zin in. Hebben jullie er zin in, kinderen? Super fijn. Ik zou heel graag aan het publiek willen vragen om stil te blijven, zodat iedereen goed te verstaan is tijdens de musical. En dan wil ik graag nog een applaus vragen voor het begin van de musical The Lion King. Ja, ik loop hè. ter wereld komt en je kijkt in het licht van de zon, is er meer te zien dan ooit iemand kon zien, meer te doen dan je ooit raden kon. Het lijkt je haast te veel misschien en je voelt je vooral veel te klein. Maar de zon die ons voelt, laat staan onder gloed, stuurt al wat leeft op een reis zonder eind. Het is de kringloop die ons
sta je boterham schatje. Hadden we gezegd. Moet je even een boterham halen, jongen. Het leven is niet eerlijk. Vinden jullie ook niet? Want ik zal nooit koning worden. Bij deze deel kun je mede dat koning Mufasa eraan komt. Dus ik zal maar alvast goed excuus verzinnen voor het missen van de ceremonie. Hij is zo kwaad als krokodil met kiespijn. Oh, ik ben doodsbang. Scar, laat het! Perfect timing, majesteit. Kijk, daar is mijn grote broer die afgedaald is naar het gewone volk. Sarabi en ik hebben je niet gezien tijdens de ceremonie voor Simba. Oh, was dat vandaag dan? Oh, wat jammer dat ik er niet bij was. Je bent toch niet vergeten dat je als broer van de koning er in de eerste plaats bij had moeten zijn? Dat is ook zo, totdat die kleine haarbal geboren werd. Die haarbal is wel mijn zoon. En straks jouw koning. Oh, ik zal vast leren buigen. Loop toch niet weg, Scar? Oh, Mufasa, kijk toch eens naar jezelf. Daag je me nu uit? Rustig, rustig. Ik zou niet durven. Jammer, waarom niet? Kijk, wat hersens betreft heb ik geluk gehad. Maar over brute kracht gesproken heb ik minder geluk gehad. Je hebt toch in elke familie. Zelfs twee die van mij. Ze weten altijd wel weer een speciale dag te bederven. Oh, dan moet ik maar toch wat aan doen, Seizoen. Ik heb wel een goed idee. Je zou een vloerkleed van hem kunnen maken. Als hij vies is, hoef je hem alleen maar met een mat klopper af te kloppen. Papa, wakker worden, anders komen we te laat. Papa, je had het beloofd. Mufasa, je zoon is wakker. 's Ochtends is het jouw zoon. Maar goed, ik sta op. Kijk, Simba. Alles wat je daar kunt doen, hoort bij ons koninkrijk. De tijd dat de koning de baas is als de zon op en ondergaat. Op een dag zal hier voor mij de zon ondergaan en gaat de zon voor jou op als een nieuwe koning. Wordt het allemaal voor mij? Alles, ja. Ook dat stuk in de schaduw dan ook? Dat wordt niet bij ons koninkrijk. Daar mag je nooit heen, Simba. Ik dacht dat de koning alles kon doen wat hij wilde. Koning zijn betekent meer doen waar je zin in hebt. In een koninkrijk leeft iedereen met elkaar samen. De tijd dat het... Ik moet je begrijpen. Op een dag zal hier voor mij de zon ondergaan en gaat de zon voor jou op als een nieuwe koning. Je moet alle dieren respecteren, van hier op de grond tot een antilope die voorbij springt. Maar wij eten antilopen toch? Ja, Simba, we eten inderdaad antilopen. Maar als wij doodgaan, worden we gas. De antilopen eten dat gas. En zo draaien we allemaal mee in het grote kringloop van het leven. Goedemorgen, Sira. Goedemorgen, Seizoen. Het laatste nieuws van vanmorgen. Vertel. Mama. Mama. Ja.
salamander gooit haar salamander uit. Zij heeft nu een ander die ze in haar armen sluit. Ook zag ik 2 kamelen, die lachten zich een bult. Die niet met lucht van binnen, maar met water is gevuld. De waterbokken voelden weer een beetje nattigheid. De neushoorn is verkouden en de zakdoek is stiekenwijs. Dit is het nieuws van de dag. Ik geef al jaren heel trouw. Vanuit de grond, grauwe vlag. Steeds een eerlijk verslag. In het nieuws van de dag. Let op hoe mijn oude rot dat doet. De zebra's hebben nou verluid. Morgen gaan ze aan die onderdoor. Maar is er geen geluid. Je kloot had die wacht was ik maar behaard. De egel is vandaag maar de prikkelbaar. De vosser is te steken op in zijn soms aan de haar. Ga je meerijden, Eve? Ga je meerijden? Zo met zijn voet. Gas. Waar de kindjes gaan zitten. Seizoen, nu is allemaal de kansen. Nee, echt mooi. Sieren, we staan hyena's in het koninkrijk. Alicio. Seizoen, breng Simba naar huis. Oh, Toepa, mag ik mee? Nee Simba, dat gaat niet. Ga met Seizoen mee en luister goed naar hem. Mag ik nooit ergens mee naartoe. Luister Simba, op een dag ben jij de koning en mag jij alles doen wat je zelf wil. Hé, Oscar, raad eens. Oh Simba, ik haat raadsels. Ik ben koning van de koningrot. Mijn vader heeft net mijn hele gebied laten zien. Ik word koning van het hele land. Als je het niet erg vindt, maak ik geen vreugdesprong. Rug, snap je? Hé, Oscar, als ik later koning word, wat wordt u dan? En nou de sukkel waarschijnlijk. Zo, je vader heeft je dus het hele koninkrijk laten zien, maar toch niet wat er achter de noordgrens ligt, hè? Nee, dat mag niet komen van hem. Daar heeft je vader helemaal gelijk in. Alleen de dapperste leeuwen gaan erheen. Ik ben wel dapper, maar wat is er eigenlijk? Sorry Simba, maar dat kan ik je echt niet zeggen. Ik wil niet dat er iets met mijn lievelingsneefje gebeurt. Ik ben tenslotte uw enige neefje. Een jonge prins hoort niet thuis op een olifantenkerkhof. Oeps, nou heb ik het toch gezegd. Maar ja, vroeg of later zou je er toch achter zijn gekomen. Wauw, een olifantenkerker. Maar beloof me één ding, ga er nooit naartoe. Ik beloof het. Oké, ga nu maar lekker spelen. En onthoud dit blijft ons geheimtje. Kom nou, lijkt met een hele leuke plek. Waar gaan we naartoe? Het is toch niet saai, hè? Nee, het is echt heel leuk. We gaan naar de waterpoel. Naar de waterpool, is het daar nou leuk aan? Dat zie je daar wel. Oké dan. Mama, mogen we naar de waterpoel? Ja, alsjeblieft. Oké, vooruit dan. Alleen als Seizoen meegaat.
Schiet nou toch eens op. Hoe eerder we bij de waterpoel zijn, hoe eerder we weer naar huis kunnen. Hé Simba, waar gaan we nou eigenlijk echt naartoe? Naar de Olifantskerkhof. Wauw. Het bloeit al eens op tussen jullie in de savanne. Ik zie jullie nu al de gelofte doen. Wat doen? De gelofte, dan kun je trouw zweren. Bedoel je? Ja, ooit gaan jullie samen trouwen. Eeuw. Ik kan echt niet met Nana trouwen, ze is mijn vriendin. Nee, Sjoe, dat kan echt niet. Helaas, die toptelduifjes, jullie hebben geen keus. Trouwen is nou al heel lang een traditie. Als ik koning ben, schaf ik als eerste die traditie af. Niet zolang ik er nog ben. Dan slaap je toch? Mooi niet, dat kan alleen de koning doen. Ja, maar hij wordt toch koning? Ja, en dan moet ik doen wat ik zeg. Ja, maar je bent nu nog geen koning. En als het doorgaat, word je wel een heel zielig koninkje. Wacht maar af. Kaas. Ik vind kaas. Als ik een sterke koning ben, dan ken ik geen gevaar. Wel, ik heb nog nooit een vorst gezien met zo erg weinig haar. Mijn manen worden reuzenlang, met hier en daar een krul. Voel mij trots en arrogant, en weer kan mijn gebrul. Toch moet je nog wat doen aan je stem. Wacht maar af totdat ik koning ben. Je hebt nog een lange weg te gaan, jongeman, als jij denkt. Niemand zegt doe dit, En als ik dat zeg, dan zegt geef hier. wat ik bedoel is, Niemand zegt laat dat, kijk, je beseft niemand gewoon zegt niet. kom hier. Doe gewoon wat ik graag wil. Oh, daar is geen sprake van. Dat is nu net het verschil. Het wordt hoog tijd dat ik met jou een hartig woordje spreek. Als ik koning ben, hoef ik van jou geen zedenspreek. Als dat nog monarchie moet heten, stap ik heden op. Pak mijn biezen tegen Afrika, geef een ander paar niet op. Dat joch is de brutaalste die ik ken. Wacht maar af totdat ik koning ben. Of je nu naar links kijkt, of als dat naar rechts gaat, zie je dat de koning altijd bovenaan staat. Nog niet! Totdat ik koning ben. Totdat ik koning Het is wel steeds meer. Dat weet je. Ja. Het is ons gelukt. We zijn ze zoek kwijt. Ben een genie. Ja, maar het was wel... Hoezo? Het was mijn idee. Maar ik heb het uitgevoerd. Ja, maar wel met mijn hulp. Onze kinderen. Ja. Hier is het, we zijn er. Wauw. Het is best eng. Ook best griezelig. Zouden hersen
hersens trouwens in die schedel zitten? Dat wil ik ook wel eens weten. Kom, we gaan kijken. Dat denk ik niet, hè. We zijn al ver buiten de grens van het koninkrijk. Kijk eens, snavelbekjes bang zijn. Het is meneer Snavelbek voor jou, jochie. Op dit moment verkeren we allemaal in groot gevaar. Het is hier niet gevaarlijk. Het is hier alleen avontuurlijk. Ik lag op een gevaar tegemoet. Kijk, Banzai, wat hebben we hier? Ik weet het niet, Sensi. Wat denk jij, Ed? Dat dacht ik ook, Ed. Een stelletje indringers. We zijn niet per ongeluk terecht gekomen. Het was gewoon een navigatiefoutje. Oh, wacht eens even. Ik ken jou. Jij bent het hulpje van Mufasa. Ik, mevrouw, ben een hofmaarschalk van de koning. En dan ben jij dus... Ik word koning. En weet je wat wij doen met kroonprinsjes die hun land uitlopen? Denk je dat je ons iets aan kunt doen? Formeel gezien wel. We zijn hun land. Maar Zuzu, je zei toch dat ze vieze kleine schoops waren? Stil nu toch, dommertje. Wie noem jij een dommertje? Ik zou niet durven. Jongens, we moeten nu echt gaan. Wacht eens even, ik heb zo eens eten. Jullie ook niet? Geef mij maar het leeuwendeel. Ik heb er ook een. Doe mij maar een leeuwburger. Ha. Wist je dat eten kon lopen? Nee, waarom? Het gaat er vandoor. Simba en Nala zijn ontsnapt aan de hyena's. Maar als ze achterom kijken om te kijken of ze veilig zijn, zien ze dat Sazoo niet meer achter hen loopt. Het is Sazoo namelijk niet gelukt om te ontsnappen aan de hyena's. En daarom hangt hij nu spartelend boven de pruttelpan. Ze wachten tot hij opgegeten wordt. Simba en Nala gaan terug om Sazoo te zoeken en zien dat hij bij de hyena's is. Als Simba Sazoo probeert te redden, komen de hyena's achter hem en Nala aan. Er volgt een wilde achtervolging waarbij Nala bijna gepakt wordt door de hyena's. Maar Simba weet haar te laten ontsnappen. Als Simba en Nala uitkomen in een grot, staan ze opeens oog in oog met de hyena's. Maar dan worden ze alle 5 opgeschrikt door luid gebrul. Het is de brul van Mustafa, de leeuwenkoning. De hyena's schrikken hier zo erg van dat ze niet weten hoe snel ze weg moeten komen. Papa, ik... Je bent ook gehoorzaam geweest. Het spijt me. Kom mee naar huis. Kom, Simba. Nala, Simba. kom mee naar huis. En Simba, sterkte. Simba, je hebt me diep teleurgesteld. Je had dood kunnen zijn. Je bent ongehoorzaam geweest en je bent Nala ook nog eens in gevaar. Ik wou alleen dat ze moedig zijn als jij. Ik ben alleen moedig als het moet. Maar als het moet,
gaan betekent niet dat je problemen op moet zoeken. Maar jij bent toch nergens bang voor? Vandaag wel. Ik dacht namelijk dat ik je kwijt zou raken. Zelfs koningen kunnen dus bang zijn. En weet je pap, die hyena's waren veel banger. Maar ze wist dat ik baas was. Zijn we weer vrienden? Ja, jongen. We blijven altijd bij elkaar, hè? Ik zal je vertellen wat mijn vader altijd tegen me zei. Kijk naar de sterren. De koningen van vroeger kijken vanaf de sterren op ons neer. Als hij je ooit eenzaam voelt, denk dan dat die koningen daar altijd zullen leiden. En dat zal ik ook doen. Door die stomme Mufasa kan ik nu een week niet zitten. Ha! Het is niet grappig, Ed. Ha! Hou op, Ed. Hou op, jullie twee. Maar hij begon ermee. Kijk eens een keer naar jezelf. Geen wonder dat we onderaan de voedselketen bengelen. Maar ik haat bengelen. Als die leeuwen er niet waren, waren wij hier de baas. En ik haat leeuwen. Ze zijn wazig, harig, ze stinken en zijn lelijk. Ha! Maar leeuwen zijn toch niet zo slecht? Bij de naam Mufasa begin ik al te zitten. Mufasa, Mufasa, Mufasa. Oh help, ik ben omringd door een stelletje idioten. Functioneert slechts in enkele keren. Spits toch als het kan zijn oren. Het gaat om een kwestie van eer. Je zit maar afwezig te kijken. Het licht is daar boven het aan. Als het moet, ga ik zelfs overal lijken. Jullie soort moet er zelf van bestaan. Ik klaar voor de keus van je leven. Sta paraat voor iets minder chaos nieuws. Ik zal jullie leiden naar betere tijden. En wat is ons voordeel? Wel, luister en oordeel. Om het dank te bevolen zal ik jullie belonen. Tot ik eindelijk krijg wat ik wil. En bevrijd ben van onrecht en spade. Ja, snap me nou, we zijn er klaar voor. Waarvoor? Voor de dood van de koning. Oh, je ziet. De idioten gaan vermoorden. En Simba. Weg met de koning. Weg met de koning. Idioten, er zal een koning zijn. Maar je zegt toch dat ik word koning. Blijf bij mij. En er zal nooit meer honger zijn. Mooi zo.
dat jij je plek niet vergeet. De toekomst biedt hier prijzen. En ik sta dan voor mij. Wel moet ik er even op wijzen. Je krijgt toch geen spuit zonder mij. Dus hij wacht de dag met verhelding. Sta paraat, word ik daarin van zijn praat. Dat jarenlang wachten met wraak in gedachten. Komt nu het moment, ja, dat ik word erkend, ja. Als koning der dieren, een naam die zal sieren. Zal ik laten zien wat ik kan. Tot een leeuw is dat alles in staat. Sta paraat. Wij zijn samen dat alles in staat. Sta paraat. Ik hoop de tijd te Wacht hier, Simba. Je vader heeft een leuke verrassing voor je. Wat is het? Dat ga ik niet zeggen, anders is het geen verrassing meer. Ik ga je vader halen. Ik ga mee. Nee, jij blijft hier. Je wilt toch niet weer in de problemen komen, net zoals de vorige keer? Hoe weet u dat? Simba, dat weet toch iedereen? Als ik jou was, zou ik iets aan dat brulletje van je doen. Scar heeft Simba de opdracht gegeven om op de rots te blijven zitten terwijl hij een verrassing voor zijn neefje haalt. Scar heeft een plan nodig om de koning te kunnen worden en hij heeft hiervoor de hulp van de hyena's nodig, die Simba al eens eerder hebben laten ontsnappen. De hyena's wachten op een teken van Scar om kudde wilde dieren op te jagen zodat de kudde de kloof in rent. Richting Simba, die nog altijd zit te wachten op zijn verrassing. Simba wist niet dat zijn verrassing een verrassingsaanval zou zijn. Simba doet er alles aan om te vluchten. Intussen krijgt Zazu in de gaten dat er een kudde wilde dieren de kloof in rent. En op dat moment komt Scar aan om hem en Mufasa te waarschuwen. Ze rennen richting de kloof waar Simba zichzelf nog steeds in veiligheid probeert te brengen. Hij besluit in een boom te klimmen, maar de tak breekt door zijn gewicht. Het lukt Mufasa om Simba in zijn bek te nemen en zijn zoon veilig op een rots te zetten. Maar dan valt Mufasa vanaf de rots, naar beneden, midden in de kudde wilde dieren. Hij probeert nog omhoog te klimmen, maar hij merkt dat hij het niet op zijn eigen kracht gaat redden. Hij roept zijn broer Scar om hulp, maar hij heeft de kwade bedoelingen van zijn broer niet door. In plaats van Mufasa hulp te bieden, zet Scar zijn nagels in de poten van Mufasa en geeft hem een duwtje. Mufasa valt de kloof in. Papa! Papa, wakker worden! We moeten naar huis! Help! Help me toch! Wat heb je gedaan, Simba? Er waren wilde dieren. Het is geen ongeluk. Natuurlijk, Simba. Niemand wil toch dat zoiets gebeurt. En je hebt je nu flink in de nesten gewerkt. Wat moeten we nu doen? Ga weg, Simba. Ga heel ver weg. En kom nooit meer terug. Dood hem!
Als Simba bij het eind... Simba rent weg, maar wordt gevolgd door de hyena's. Als Simba bij het eind van de kloof aankomt, kijkt hij achterom en ziet hij de hyena's. Hij rent nog een stukje verder, maar dan staat hij boven de afgrond. Hij kijkt achterom en ziet dat hij de hyena's nog niet kwijt is. Hij heeft geen keus en springt naar beneden, de afgrond in. De hyena's hebben het nog niet opgegeven en besluiten ook de afgrond in te gaan. Als ze zien dat Simba in de doornstruik is terechtgekomen, besluiten ze de achtervolging te stoppen. Simba is voor de derde keer ontsnapt aan de hyena's en de kwade bedoelingen van Scar. De dood van Mufasa heeft ons voor veel verdriet gezorgd. Maar wat ik nog veel erger vind is dat we daarna Simba zijn kwijtgeraakt. Hij was nog zo jong en daarom vind ik het niet leuk om die reden de troon in bezitting te nemen. En we gaan dus nu ook een nieuw tijdperk tegemoet gaan, waarin de leeuwen en de hyena's samen een toekomst gaan voorstellen. Ja, even. Timon, kijk eens wat ik hier heb. Eeuw, eens even kijken wat we hier hebben. Oh, help de leeuw. Het is maar een klein leeuwtje, Timon. Mag ik hem houden? Ben jij gek of zo? Je hebt het wel over een leeuw en leeuwen eten ons op. Het is maar een kleintje. Nou, hij was wel groot hoor. Misschien hoort hij wel bij ons. Zoiets heb ik nog nooit gehoord. Maar eigenlijk is het ook best wel handig om een leeuw aan onze kant te hebben. Mag ik hem houden? Natuurlijk. Alles goed, jongen? Ik denk het wel. Je was bijna dood. Nee, ik heb niet gehad. Maar kom maar even een klein beetje geholpen. Bedankt. Wat is er aan de hand? Iets verschrikkelijks. Ik wil niet over praten. Mooi jongens, wij willen het namelijk ook niet horen. Timon, hou je mond. Kunnen we wat voor je doen? Nee, niks. Tenzij je kleren kan uitwisselen. Je moet het verleden achter je laten. Wat gebeurd is gebeurd. Als de wereld je de rug toekeert, kun jij de wereld de rug toe. Ik heb iets heel anders gehoord. Tijd voor een wijze les. Zeg maar na. Hakuna Matata. Hakuna maar wat? Hakuna Matata. Dat betekent geen zorgen. Hakuna Matata. Alleen, je hebt het toch niet? Hakuna Matata. Het is maar hoe ik het zie. Je hebt geen zorgen,
Zorg maar dat je geniet. Het is een theorie, filosofie. Hakuna Matata. Hakuna Matata? Ja, dat is ons motto. Wat is een motto? Niks? Wat moeten we met u? Met de jong, die 2 woorden zijn het antwoord op al uw problemen. Dat is juist. Met Koemana bijvoorbeeld. Want toen hij nog een zwijntje was. Toen ik nog een zwijntje was. Heel schoon. Dank u. Hij vond dat zijn geur niet zo'n charme bezat. Iedereen liep weg als hij zijn eten op had. Heel gevoelig was ik. Ook al was ik een kind. Ik was gekwetst. Ik stond altijd een uur in de wind. Dan staat ik me. Hij schat als ik rol. Wat een knibbelen. De man is kapot. Maar mijn zak blijft niet. Ongelukkig dat elke zegt een sier. Geen kinderen bij. Opa. Hakuna Matata. Ach, je hebt het of niet. Hakuna Matata. Het is maar hoe je ziet. Je hebt geen zorgen, zorg maar dat je geniet. Ja, alleen zing maar joh. Het is een theorie. Filosofie. Hakuna Matata. Welkom in onze nederige woning. Wonen jullie hier? We wonen wat we willen. Ja, ons best, mijn best. Ik ram. En ik zou wel een hele zeebalk kunnen. Die zijn juist allemaal op, manneke. Antilopen soms? Ook niet. Nijlpaard? No. Lustig vriend, als je bij ons komt, moet je eten zoals wij. Hé, hier vinden we denk ik wel een lekker larvenmaal. Eeuw, wat is dat? Dat is een belangrijk. Wat dacht je ervan? Bah. Smaakt juist als kitfilet. Slijmerig, maar smakelijk. Ja, het is een echte delicatesse. Knapperig, maar van binnen lekker zacht. Wat op. Echt waar, vriend, dit is het goede leven. Geen regels, geen verantwoordelijkheid. Oeh, die blauwe schep was goed. En bovendien, geen zorgen. Wat vind je? Oké, Hakuna Matata. Slijmerig, maar smakelijk. Voilà. Je hebt geen zorgen, zorg maar dat je geniet. Het is een theorie, filosofie. Hakuna Matata. Hakuna Matata. We zijn nu een paar jaar verder en Simba en Nala zijn volwassenen geworden. Maar dit betekent niet dat ze van alle ellende verlost zijn. Oh, ik heb zoveel ellende gezien. Ik moet er bijna van janken. Doe me een plezierseizoen. Wees eens iets vrolijker. Dat hoefde ik van me vast aan nooit. Wat zei je daar? Niets hoor. Je kent de wet. Noem nooit meer dan ook nooit die naam waar ik bij ben. Ik ben de koning. Ja, Siri, u bent de koning. Ik noemde die naam alleen maar om de eigenschappen tussen jullie te laten zien. Kap, volgens mij heb je een klein probleempje. Laat mij maar, Ed. Er is geen water en geen eten meer, Scar. Het is etenstijd en er is bijna niks te vinden. Het is de taak van de leeuwin om op jacht te gaan. Maar dat doen ze niet. Zeur niet, eet seizoen dan gewoon. Dat zou ik niet doen. Ik ben niet te vreten. Ik ben hartstikke taai en smakeloos.
We waren beter af van Mufasa. Wat zei je daar? Oh, laat maar, dat was Spaans. Ja, het zal wel. En nu wegwezen. Ja, is het. Timon, vraag jij ook wel eens af wat die flonkerende stipjes daarboven zijn? Dat vraag ik mij niet af, Pumba. Ik weet dat. Dat zijn vuurvlietjes. Vuurvlietjes die in die grote, donkerblauwe dingen zitten. Oh, ik dacht altijd dat het bolletjes gas waren. Duizenden kilometers hier vandaan. Bij jou is altijd alles vast, Pumba. Nou, Simba. Simba, wat denk jij? Iemand vertelde me ooit eens over de oude koningen van vroeger die er zijn. En nu ons beschermen. Dus stel dat je dode koning zit naar ons te roeren. Wie heeft je dat nu weer verteld? Welke gek zegt dat nu weer? Ja, gek hè? Heb ik iets verkeerds gezegd? In de savanne slingert de mandril Rafiki nu hoog in de bomen, op zoek naar eten. Hij eet de vruchten op terwijl hij in zijn schaal kijkt. Tot zijn grote verbazing ziet Rafiki in zijn schaal dat Simba nog in leven is. En hij is dan ook door het dolle heen. Hij leeft nog, Simba leeft. Jungle, de grote jungle, daar slaapt de leeuw vannacht. In de jungle, de stille jungle, daar slaapt de leeuw vannacht. Het stille dorpje, daar slaapt de leeuw vannacht. Bij het dorpje, het donkere dorpje, daar slaapt de leeuw vannacht. Vriendje, geen angst mijn vriendje, de leeuw die slaapt
vannacht. Stil maar vriendje, geen angst mijn vriendje, de leeuw die slaapt vannacht. Hey, hey. Pumbaa raakt Timon kwijt en komt oog in oog te staan met de leeuwin. De leeuwin vindt Pumbaa wel een lekker hapje en valt hem aan. Timon ziet dat Pumbaa in gevaar is en helpt hem. Maar ook samen lukt het ze niet om aan de leeuwin te ontkomen. Maar dan krijgen ze hulp van Simba. Simba vecht met de leeuwin. Maar wat hij niet weet, is dat hij met zijn vriendin Nala vecht. Nala herkent Simba ook niet, tot op een bepaald moment. Nala, ben jij het? Simba, waarom? Wat doe jij hier? Ik dacht dat je dood was. Wat fijn om je te zien. Maar wat doe jij hier? Oh, wacht even, wat is er aan de hand? Timon, ik wil je gaan voorstellen aan Nala, mijn allerbeste vriendin. Vriendin? Pumbaa, kom eens hier. Dit is Nala. Aangenaam kennis te maken. Oh, even, wacht even. Leg het nog even uit. Dus Simba, jij kent haar en zij kent jou. Maar zij wil Pumbaa opeten. Maar zijn we daar wel allemaal mee eens? Doe maar rustig, ik ga hem niet opeten. Vrienden van Simba zijn vrienden van mij. Kom maar naar huis, Simba. Maar niemand hoeft te weten dat ik nog leef. Natuurlijk wel, iedereen denkt dat je dood bent. Scar heeft ons alles verteld, maar wat maakt het uit? Je leeft nog en dat betekent dat jij de koning bent, Simba. Koning, ik geloof er niks van. Majesteit, ik zal alles doen wat u zegt. Nee, Jacobs van Pumbaa. Hij is nog niet koning. Of wel soms. Nee, ik ben geen koning. Dat zou ik wel worden, maar dat wil ik niet meer. Maar als koning zijn, dan heb je super veel macht. Jongens, kunnen jullie ons even alleen laten? Wat is er, Nala? Je weet niet hoeveel dit voor mij betekent, hè? Het is alsof je weer tot leven bent gekomen. Ik heb je zo gemist. Ik jou ook. Echt niet te geloven dit Pumbaa. Maar zij hebben niks door. Ze zijn verliefd, we zijn weer met z'n twee. Gelijk die tijd die rolt, de schemering betovert. De wind is als een zucht, al mag de sfeer romantisch zijn. Er hangt onheil in de lucht. Die elke ander
veel zeggen. Maar hoe vertel ik haar wat ik heb meegemaakt? Onmogelijk, dat valt mij veel te zwaar. Hij heeft iets te verbergen, al kon ik er maar bij. Waarom wil hij geen koning worden? De koning, dat is hij. Die elke ander heeft. Met alles wat hij Blijft altijd alles wat nog is onzinnig was, brengt hem bij elkaar. En is hij echt verliefd op haar? Neem dan van mij aan. Een schone tijd met ons komt nooit meer terug. Het is met hem gedaan. Is het hier niet geweldig? Ja, echt prachtig. Maar één ding snap ik niet, Simba. Waarom ben je hier teruggekomen? Ik wou gewoon even mijn eigen gang gaan. Niet van andere leeuwen afhankelijk zijn. En ik vond het geweldig. Maar iedereen heeft je nodig, want jij bent de koning. Stop daar eens mee. Ik ben geen koning. Mijn oom Scar is de koning. Simba, je hebt het niet door. Hij liet de hyena's het koninkrijk overnemen. Ze hebben alles verwoest. Er is geen eten en drinken meer. En als je niet snel terugkomt, overleeft niemand het meer. Ik kan niet terug. Je begrijpt het niet. Leg het me dan uit. Het maakt niet uit. Hakuna Matata. Dat heb ik hier geleerd. Soms gebeurt er iets in je leven waar je niks aan kunt doen. Dus maak je geen zorgen. Maar het gaat om jouw verantwoordelijkheid. Ik heb hulp gehad en vond jou. Begrijp je het dan nog steeds niet? Jij bent onze enige hoop. Het gaat niet. Sorry. Ik ben echt teleurgesteld in je, Simba. Je bent zo veranderd. Je klinkt nu net als mijn vader. Zo zou je eigenlijk ook moeten klinken. Ga je me nu vertellen wat ik moet doen? Je weet niet eens wat er allemaal is gebeurd. Nee, maar vertel het me dan. Dat ga ik niet doen. Ze begrijpt het niet. Ik kan niet terug. Er zou toch niks veranderen? Ik zei dat je me altijd zou helpen. Ik heb het verpest. Het is mijn schuld. Stop eens. Nee, ik stop niet. Vervelende aap, wie ben je eigenlijk? De vraag zou moeten zijn, wie ben jij? Ik weet niet meer wie ik ben. Ik weet het wel. Jij bent een baviaan en ik niet. Ha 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 ha. Zo is het wel genoeg. Maar volgens mij ben jij in de war. Ik ben juist niet in de war. Jij weet niet wie je bent. Jij bent Mufasa's zoon. Kende jij mijn vader? Correctie, ik ken je vader.
Sorry dat ik het moet zeggen, maar hij is dood. Je hebt het weer fout en dat hij leeft nog en dat ga ik je nu laten zien. Simba gaat met Rafiki mee op weg naar een plas water. Rafiki probeert Simba in te laten zien dat zijn vader nog leeft. Maar Simba weigert dit te geloven. Hij ziet namelijk alleen zijn eigen spiegelbeeld. Rafiki dwingt Simba om nog een keer goed te kijken met de woorden: kijk goed, Simba, hij leeft in jou. Deze kant. Oké. Hè? Is goed, hè? Wist je dat? Oh, het heb ik staan. Wat was dat? Simba, hoe kun je me vergeten? Je bent vergeten wie je bent. Daarom vergeet je mij. Kijk naar jezelf, Simba. Je bent meer dan je geworden bent. Ga naar je plaats in de kringloop van het leven. Maar hoe kan ik terug? Ik ben niet meer wie ik was. Besef wie je bent. Je bent mijn zoon en de echte koning. Onthoud dat. Wacht, papa, ga nu niet weg. Wat was dat? Ik weet weer wat ik moet doen, maar dan kom ik er weer in aanraking met het verleden. Ik ren er al zo lang voor weg. Luister, zie je het zo? Je kan voor het verleden vluchten, maar je kan er ook voor kiezen om ervan te leren. Dus wat ga je nu doen? Ik ga terug.
Word eens wakker. Hebben jullie Simba gezien? Nee, was hij niet bij jou? Dat was ook zo. Maar ik kan hem niet meer vinden. Hier is hij niet, de koning is weer terug. Ik kan het niet geloven. Is hij echt teruggegaan? Teruggegaan? Kan iemand het eens even uitleggen? Simba is teruggegaan om het koninkrijk van Scar te redden. Scar, is dat besmettelijk? Nee, Scar is zijn oom. Hij ging terug om de plek van zijn oom in te nemen. Rafiki heeft Simba laten inzien dat hij niet langer weg moet rennen voor zijn verleden. Het koninkrijk heeft hem namelijk nodig. Simba weet wat hem nu te doen staat. En besluit terug te gaan naar waar hij vandaan komt. De savanne. Hij is vastberaden om zijn plek van zijn oom in te nemen zodat zijn koninkrijk gered kan worden. En hij eindelijk zijn taak in de kringloop van het leven kan vervullen. Wanneer hij aankomt in zijn koninkrijk, schrikt hij van wat hij er aantreft. En hij weet nu heel zeker dat het koninkrijk hem nodig heeft als koning. Erg, hè? Ik snap niet dat ik aan je getwijfeld heb. Ik weet wie ik ben en wat mijn taak is. Dit is mijn koninkrijk en ik zal ervoor moeten vechten. Het zal gevaarlijk zijn. Ik help je. Ik lach het gevaar tegemoet. Ah! Wat is hier zo grappig? Wat doen jullie nu weer hier? Majesteit, wij zijn hier als u ons nodig heeft, geeft u maar een bril. Simba beseft zich dat hij zijn oom uit de weg zou moeten ruimen om koning te kunnen worden. En hij gaat samen met Nala richting Scar. Als jij naar mijn moeder gaat en alle leeuwinnen roept, ga ik naar Scar. Sarabi, wij zijn al jagers. Ze doen hun werk niet. Het voedsel is op, onze kuddes zijn vertrokken. Er is helemaal niets meer. We hebben maar één keus en dat is hier weggaan. Nog niet misschien. Ze jaagt ons de dood in, dat kan toch niet? Ik kan doen wat ik wil. Let je maar een beetje meer op je broer. Ik ben veel beter dan mijn eigen broer. Mufasa? Nee, ik ben het. Simba, je leeft nog. Simba, hoe kan het eigenlijk dat je nog leeft? Ik kan je wel versmoorden, Scar. Geef me één reden waarom ik dat niet zal doen. Simba, het valt me heel lastig om een heel koninkrijk goed te stellen. Nou, ik heb een oplossing. Treed af en laat mij koning worden. Er is alleen één probleempje, dat zijn de hyena's. Zij denken namelijk dat ik de koning ben. Maar wij niet. Simba is onze koning. Dus, wat ga je doen? Ga je aftreden en laat je mijn koning worden? Of ga je met me vechten? Maar Simba, heb je eigenlijk je onderdaan al je geheimje verteld? Simba, waar is Scar het over? Vertel het ze maar. Vertel ze maar wie er verantwoordelijk is voor Mufasa's dood. Ik ben het. Maar het was een ongeluk. Tuurlijk, Simba.
En je hebt je alweer flink in het nest gewerkt. En nu is je vader er niet om je te helpen. Scar drijft Simba steeds verder achteruit, waardoor hij misstapt en in de afgrond dreigt te vallen. De bliksem slaat in, waardoor er een brand ontstaat in de afgrond en Simba bengelt erboven. Simba hangt nu aan de rots op dezelfde manier als zijn vader een paar jaar geleden. Nu Simba er hangt, vertelt Scar hem zijn geheimpje. Hij vertelt Simba dat hij degene is die Mufasa vermoord heeft. Simba wordt zo boos door de waarheid die Scar hem verteld heeft, dat hij met al zijn krachten terug op de rots klimt en bovenop Scar terechtkomt. Nu Simba boven Scar hangt, dwingt hij hem om tegen iedereen te zeggen dat hij Mufasa vermoord heeft. Ook zegt hij tegen Scar dat hij niet de vijand van Simba is, maar dat de hyena's de echte vijanden zijn. De hyena's vallen Simba aan, maar de leeuwen zijn samen met alle vrienden van Simba veel sterker. Scar rent verder omhoog, maar Simba komt achter hem aan. Hij smeekt Simba om hem een leven te laten, waarop Simba zegt dat hij niet hetzelfde is als zijn oom en dat niemand zal vermoorden. Hij laat Scar weggaan, maar hij moet beloven om nooit meer terug te komen. Scar loopt weg, maar draait zich weer om naar Simba en ze beginnen te vechten. Scar valt een stuk naar beneden en hoopt dat de hyena's hem willen helpen. Maar ook de hyena's zien Scar nu als een vijand. Scar staat er helemaal alleen voor. Het is Simba gelukt om zijn taak in de kringloop van het leven over te nemen. Hij heeft Scar verslagen en hij is nu de leeuwenkoning. Het is tijd, Simba. Het is tijd om je rol als koning te gaan vervullen. Bedankt, Rafiki. Jij bent de echte koning. Onthoud dat. Well, I've never seen a king of peace with quite so little hair.
En dat was dan voor vanavond de musical The Lion King. Mogen we nog één groot applaus voor alle deelnemers en spelers. Ook wil ik heel graag de 3 meiden op het podium hebben die mee hebben geholpen, of eigenlijk alles in elkaar hebben gezet zelfs. Bonnie, Sanne en Brigitte, hartstikke bedankt. Mag ik daar een extra groot applaus voor? Nog één grote buiging door de kinderen. Alle spelers, bedankt. Alle ouders die hebben geholpen, bedankt. De grimeurs, bedankt. DJ Ad natuurlijk bedankt. Ook een groot applaus voor alstublieft. We hebben nog even een leuke oorkonde voor alle deelnemers. En jullie mogen, nadat jullie je diploma hebben gekregen, mogen jullie meteen de Patershof binnen. We hebben daar nog een verrassing voor jullie. Dus als jullie je diploma hebben, mogen jullie naar Patershof. Ja. En publiek, heel erg bedankt dat u vanavond aanwezig was. Nog een hele fijne avond. Ik hoop dat u ervan heeft genoten.